Yo, doe vernoren met een flusje poëzie. Ja, moet ook kunnen. Yo, dit hoofdritme, dit verhaal niet. We praten van de route, we moeten stralen naar we daar zijn. Vechten tegen demonen aan elkaar, spelen de draad kwijt. Verschillende verhalen wijken is er nu de waarheid. Vertel de deeltje leven, we kunnen communiceren. We kunnen van elkaar leren, we kunnen de zesde taart delen. Vertel me alles, ik wil het al weten. Misschien weet ik een antwoord op een deel van je vraagtekens. Misschien zijn we gelukkig, misschien zijn we verschillend. We're allemaal familie zonder dat we het zelf willen. Begin bij mezelf, ja begint hier maar bij ons. Laat ons doen wat dat we doen, juist omdat we het her en doen. Laat me mensen, laat me roem, laat me leven, laat me zoeken. Laat me geven wat dat kunnen, ook al is het verloren moeite. Laat me dansen, gelijk vroeger op de boombox. Laat me zeggen dat het allemaal wel goed komt.